Duncan Lawrence, 25, heeft vrijdagavond opgetreden op een voor hem heel bekend podium. De Songfestivalwinnaar zong tijdens de eerste live show van The Voice of Holland zijn single Love Don't Hate It met een paar kandidaten van de talentenjacht. Zelf begon de zanger jaren geleden ook op die plek. Super bijzonder om hier terug te zijn, zegt Duncan enthousiast na afloop. In 2014 ben ik hier geweest en er is intussen zoveel gebeurd. Om dan even weer hier te zijn op bekende grond en thuis te zijn voelt heel vet. De zanger deed in 2014 mee aan het vijfde seizoen van de RTL4 talentenjacht. Duncan wist het toen te schoppen tot de halve finale. Zijn coach Ilse de Lange droeg haar protege jaren later voor bij de selectiecommissie van het Eurovisie Songfestival. Lil Kleine en Anouk zitten ondanks alle commotie weer samen in het programma. Toch denkt Samantha Steenwijk dat de samenstelling volgend jaar er totaal anders uitziet. All I say is why you trippin' for? She's just a friend, I don't pretend. Mannequins, I'm a real man. I got soul, no Pinocchio. Girl, I'm not deceiving. I told you, girl, I'm not lying.